Natuurlijk. Natuurlijk hou ik van haar. Op mijn manier weliswaar, maar ik hou wel van haar. Voor zolang het duurt. De een zegt dit, de ander zegt dat. Ik weet het soms echt niet meer. Hoe zou jij het doen? Je moet gewoon volhouden. Maar dan wel zonder die slippertjes. Oh, sorry. Goed, de een zegt dit en de ander zegt dat. Je moet hem weer laten gaan. De vrijheid gunnen. Terwijl de avond daarvoor juist een andere goede kennis zei. Was het een kenmerk van de liefde was. Dit is een kenmerk van de liefde. Dat je op de een of andere manier in alle vrijheid kiest voor de gebondenheid en de trouw die daarbij hoort. Ja, daar kan ik geen taal aan vastnopen. Hij is filosoof, die kennis van mij. Ik praat graag met hem. Ik leer altijd wel van hem, maar ik kan het nooit echt in praktijk brengen. Alles komt wel goed. Draag deze slippertjes en het komt wel goed. Op een of andere manier hou ik het in de praktijk nooit lang vol met iemand. En dan ben ik al die mooie adviezen ook weer vergeten. Ja, ik snap je compleet, man. En dan word ik op een ochtend simpelweg wakker. En dan is het weer een ander. Steeds weer een ander. En daar kan ik dan zielsveel van houden. Juist. Het enige wat ik in mijn leven zeker weet is dat het nooit lang duurt. Dat weet ik zeker. Het kan nooit lang duren. Oeh, mijn broodje bakpauw is klaar.